Hallo! Hola! In deze video starten we onze reis van Nederland naar Spanje. Ja! Roadtrip 3.0. Ja, want wij gaan overwinteren. Overwinteren? Ja. Ja, deze jonkies gaan overwinteren in Spanje. Wij zoeken de warmte op. We wachten niet tot we oud zijn. We beginnen gewoon nu. Jullie gaan in deze video zien waar we zoal hebben geslapen op weg naar Spanje toe. Veel kijkplezier! Ja, ik heb de camera gevonden en ik heb hem erbij gepakt, want... We zijn weer op reis. We zijn op reis 3.0. Jawel, en we rijden nu in België. Prachtig weer zoals je ziet. Het is ook wel nodig dat we weggaan. Eén maandje Nederland en we zijn een beetje blikken, schat. Ja. En vanmorgen al een paar dagen lekker onverhaast vertrekken. Hoe zeg je dat? We moeten alles op wat allerlaatste moment doen, Anita. En nog is ze niet klaar. Maar Join wel, de topper. Die heeft alles al ingeladen, gevuld, gedaan. Bedje opgemaakt. Bedje opgemaakt. Ik prop alles in die bus. Het is 10 uur en we hebben net een lekkere koude nacht achter de rug in België. En het heet hier? Houvalize. Oké, ja, Polostep zei wat anders, maar ja. In de buurt van Bastogne. Oh, in de buurt van Bastogne. En we staan op een heel mooi plekje en dat zagen we gisteren niet, want het was heel erg donker en mistig. Maar nu zien we dat we onder een mooie brug staan. Ja, we slapen onder de brug zoals vanouds. En langs het water. En vandaag de volgende etappe. Gisteren hoeveel kilometer hebben we gereden? 297. En je hebt alles gereden. Ja, en vandaag weer een ritje van 400, toch? Ja, en we hebben dus vannacht weer voor het eerst na een maand in Adriaantje geslapen. Want afgelopen maand sliepen we overal her en der, maar niet in Adriaan. Ja. In Grollo, in Eefde... In Amsterdam. Hoe was je eerste nacht in de bus? Goed. Met min 2. Ja, om 4:30 sloeg de verwarming aan. Die had ik op 10 graden gezet. Dus dat betekent dat die toen afgekoeld was. Verwarming, vliesdekentje en soort van isolatie om het matras. Kijk of het werkt. Ik had het niet koud. Nee, ik ook niet. Dus... Zullen we gaan? Ja, we gaan. Oh, even nog een rondje. Klein rondje over kijken de parkeerplaats. Kijken waar Adriaantje staat. Bonjour. Bonjour. We hebben onze tweede nacht gehad hier in Frans. In Druès, Le Belle Fontaine. Heel mooi oui. Uitgesproken. En het is nu min 3. Dat komt door het stokbrood natuurlijk van gisteren. Oui. En het Franse kaasje. Ja. En we hebben lekker geslapen, lekker warm. Ja. Met de verwarming aan. En mijn schatje hier. Die heeft ook kerstfeer in Adriaantje gebracht. Supergezellig. Dus we hadden een lekker Frans dinertje met stokbrood. En jij had hammetjes en kaasjes. Ik had kaasjes. Franse worst. En dit is onze mooie campplek. Dat is eventjes zien aan de mensen. Oui, oui. We hebben hier ook een mooie wc. Dat is ook heel fijn. Alleen je zit wel vastgevroren met je billen aan de wc-bril. Ja. Heb je mooi uitgezocht, schat. En nou even een stukje lopen. Ja, ga even de buurt verkennen. Vandaag een beetje een rustige dag. Toch? Ja, sabbat. Ja. We gaan een klein stukje rijden straks, maar eerst even kijken in de buurt. Ja.
lekker stil. Yay. In een leuk dorpje. Klein dorpje. Druès de Belle Fontaine. Daar hebben we geslapen. Brrr. Fris zeg. Het is nog steeds koud, min 2. Het is een hartstikke leuk dorpje met een kasteeltje, leuke oude huisjes en hoe noem je dat? Een viaduct en een soort washuis. Gewoon een leuk oud dorpje. Zou je best met de families kunnen wonen? De familie Karels en de familie Sikkema, gewoon ons eigen dorp. We gaan weer verder. Au revoir! Bonjour, deze morgen. We zijn in Bessé-sur-Allier. En het is min 5. Brrr. Maar ik heb het niet koud gehad vannacht. En Jorn had bloedheet. Ik vind het raar. Kijk hoe leuk we hier staan op een camperplek. En ik ben gisteren nog even een rondje gaan wandelen. Er was hier een kerstmarkt. Het was te vroeg, maar even gekeken. Daarna boodschappen gaan doen. En Jorn heeft de airfryer geprobeerd. En hoe was het, schat? Erg lekker. Hij is overigens niet in beeld, want het is echt niet zo top. En vandaag gaan we wel 400 kilometer rijden. En daar zullen we waarschijnlijk zo'n 6 uur over doen. Dus een flinke rit vandaag. Gisteren maar kort gereden natuurlijk. Ja, en verder heb ik niet zoveel te vertellen eigenlijk. Kijk deze mooie camperplek. Min 5, maar... Ik moet denk ik snel mijn jas aan doen. Op zich valt wel mee. Ik heb niet gewandeld dit keer. We gaan eerst nog eventjes grijs water legen. En dan is het... Vamos! Oh nee, hoe zeg je het in het Frans? Bon voyage. Bon voyage. Ah, het zonnetje schijnt nu lekker. Even al mijn haren uitkloppen. Het wordt wel koud in de bus, schat. Vind je het erg? Nee hoor, ik doe de verwarming wel aan. Kijk, kerstsfeer heeft Jorn dus al aangebracht. Mooie versierde tv. En een mooie sterrenhemel. Zo, hé. Dat is leuk. Leuk gedaan hoor, liefje. Dag Mont Peru. Regenachtig Mont Peru. We hebben niet eens een filmpje gemaakt van waar we geslapen hebben. En ik ben niet eens bezig wandelen. Allemaal wijn bedanken. Ja, daar staat deze plaats volgens mij onbekend. Wat mooi! Het zonnetje schijnt. En we zijn niet meer in Montpreux. Ik weet niet waar we zijn. We hebben even water gehaald. Want het andere plekje was niet zo betrouwbaar en fris. Kijk eens hoe sterk ik ben, jongens. Oh, 16 kilo. Yay. Zoals je ziet op ons gezicht. Heerlijk. Hij schijnt zo hard.
Liesje? Ja. We zijn nog niet in Spanje, hè? Nee. Het raam zit open. Ja. Allebei de dakramen. Ja, we zijn gewoon nog in lucht, Frankrijk met ons stokbroodje. Alles dicht, verwarming aan. En mijn kaasje. Hier. Laatste Frans broodje. Nee hoor, dan zak ik de supermarkt in, ga ik nog meer kopen. Oh, lekker. Nou, eet smakelijk, schat. Ik geniet lekker van het zonnetje hier. Lekker die zon, kom maar op. In Nederland is het koud. En 2 dagen geleden was het hier ook nog koud. Maar nu is het heerlijk. Ja, daar doen we het voor. Zo. Anita, waar gaan we heen? Zweten, naar Spanje. Oh, zweten? Hoezo? Ja, echt. Is het een beetje krap? Anita, denk, gaat de grens over. Maar de Pyreneeën is natuurlijk geen snelweg. Ah. En nu? Gewoon rijden, hè? Het is Europa, dus... Dus geen controle? Nee hoor, is geen controle. Nou, eens kijken of we veilig aankomen. Ja, jij mag ook rijden als je wil. Ik ben in Spanje. Nee, jij wilde graag rijden, dus dan zou je rijden ook. Buenos dias. Wat een drukte hier deze morgen, zeg. We gaan allemaal campers weg en dan komen campers aan. Want we zijn nu in Peralada. En dit is onze eerste camperplek in Spanje. En we hebben hier nu 2 nachten geslapen. Mooie parkeerplek van de gemeente. Met leuk uitzicht op het middeleeuwse stadje, dorpje. En waar doen we het voor? Een mooie blauwe lucht en de zon. De zon schijnt altijd in Spanje en daarom zijn we hier. Vond je onze video nou leuk? Geef ons dan een duimpje. Abonneer je op ons kanaal. En tot de volgende keer. Adios. Adios.